Nou, dit is natuurlijk duidelijk. Dit is Sharon Dijksma. Jullie kennen haar wel uit de Kamer. Ze is nu, geloof ik, wethouder van cholesterol ergens. Hier zat ze nog in de Kamer. En dan deed ze thuis, als ze thuis kwam, deed ze lekker een Picasso-panty aan. Toen dacht ik geef er ook een strik op de rug. Na Sharon Dijksma in Picasso-panty kreeg ik ontzettende behoefte om een vijfluik te schilderen over een sumo-worstelwedstrijd tussen twee vrouwen uit de politiek, twee zwaargewichten. En ja, dan kom je toch al snel uit bij Erika Terpstra. En ja, die sumo-worstelwedstrijd die heb ik geschilderd van voor de wedstrijd, tijdens de wedstrijd en na de wedstrijd. Er zijn alleen nog de schilderijen over van voor en na de wedstrijd. Tijdens de sumo-wedstrijd, als ze echt het heetst van de strijd is. Ja, dat waren zulke spectaculaire veldslagen. Die hangen allemaal elders nu.